ben bezig met mijn album en die komt dit jaar nog uit. Ik ben bezig met een boek. Bij dat verschijnt ook nog eens een keer een DVD met het hele album erop, helemaal compleet. Dus er zijn 3 hele grote gebeurtenissen zijn het. En ik heb elke maand mijn bloed, zweet en daantje party natuurlijk in Vinkenveen op de boot. En die doe ik de laatste zondag van de maand doe ik die. En dat doe ik dan voor mijn vaste fans die altijd bij me zijn. Er zijn nu hier in Brixental zijn er ook heel veel mensen al die elke maand met me meevaren. Dus ja, dat is helemaal top. Ik voel mij helemaal thuis ook hier, dat meen ik echt. Leuk. En kunnen we ons nog aanmelden voor die groep vaste fans? Ja, natuurlijk. Kom erbij. Gezellig. Ja, hoe meer vreugde. Ja, leuk. En hoe kunnen we ons aanmelden voor die boottrip? Ja, gewoon via mijn Facebook even in de gaten houden. Er is een website in de lucht bijna. Die is bijna klaar. En dat is www.daan-tje en dan .nl. Dus daar kun je op kijken. En dan het album waar je al zei, komen daar nieuwe stukken op of ook wat oudere dingen voor jou? Er komt 1 oud dingetje op, dus niet zo oud. Het is van Bloed, zweet en tranen jij. En die heb ik in een ander jasje laten steken. En die wordt echt heel mooi ook. Maar de rest is allemaal nieuw. Echt dat alle hazes gebeuren, dat volk ze gewoon. Waar ik mijn gevoel in kwijt kan. Echt helemaal top. Nou, de clipjes dat moeten we allemaal nog gaan bekijken. Eén komt sowieso in Ibiza, ga ik er eentje opnemen. Dus dat is, moet ik vliegen? Ik heb vliegangst, hoogtevrees, alles heb ik. Dus dat wordt dit jaar allemaal nog gedaan. Dus ik heb mijn agenda is heel druk en heel vol.